We hebben hier een afdelingskampioenschap. Als meid waren we met de Nederlandse kampioenschappen, dan moest wedstrijden zitten. Daar pakken ze een gemiddelde van. En dan moest een afdelingskampioenschap zitten en een districtskampioenschap. En dan gewoon daarvan wordt een ranking maken en een kerst. Als het goed doet, meid waren met de Nederlandse kampioenschappen. Ja. Binnen die burger een potentiële kandidaat? Zeker wel, ja. We krijgen steeds meer leden uit deze omjouwing. We hebben wel het probleem dat we zeggen van hoe mogen we dit nou aanpakken, hoe mogen we bekend worden als zitvereniging. Als mensen krijgen beginnen, dan has het net een geweer of een pistool. Wij kunnen dat wel bieden. Het wapen heeft heel veel mogelijkheden om af te stellen. Het schouderstuk kan omhoog en omlaag gezet worden. Het dwangstuk kan omhoog en omlaag gezet worden. De trekker kan afgesteld worden. Het versier kan afgesteld worden. Die kan omhoog en omlaag gezet worden. We hebben twee soorten kaarten. De grote kaart is voor pistoolschutters en de lichte kaart is voor geweerschutters. Het heetste was hele kerst op een kaart is een 10,9. Dus als de stip rekst, want de stip van een geweerkaart dat is echt een pennenstip. Als die rekkers met de kogel is het 10, maar is er centraal oerheen, dan is het 10,9. Wat trekt je zo in deze schietsport? De rust, de concentratie en de mogelijkheid om steeds weer te kunnen verbeteren.